Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Jongens. Ja, hier is natuurlijk iemand in toen zijn nopjes, hè. Dan gewoon voor weer. Zit hem in de haar gehad? Ja, zeker. Dus is dat geweldig goed, Jan. Dan gewoon voor, dames en heren. We hebben een onderwerp wat iedereen weet en de redactie. Oh. En Wie is jij de weet het redactie niet. eigenlijk? Ja, die lui wat achter de schermen zitten. Dus die schermen daarachter zitten. Achter die schermen, ja. En we beginnen met het dilemma. Of de vraag. Ik heb het toepasselijk voor eten altijd gehad. En we begonnen het over eten hebben. Oké. Heel random, heel goed, heel breed. En dan gaan we ons testen of we ook met een heel breed onderwerp. En zolang ik niet weer een tude van mijn kop hoef bij het testen. Meteen de vraag is soep eten of drinken? Eten en de laatste drinken. Ja, precies. Eerst en dan de laatste uit de komp en zo. Dus het is wel eten. Ja. Ja, oké. Ja, dat was toch? Nee, Leuk. ja, ik vond het drinken. onderwerp. Gesponsord door thuisbezorg.nl. Ja, ik vond het... De geld van Raymond. 2 of 1. Ja, dat is nog 2. Heerlijk. Nou, vind je eten of sop echt eten? Sop vind ik heerlijk. Ja, lekker. Maar dat vult toch niet? Met alles erin. Ja, maar het is toch ook gewoon een Als het vult, dan is het een goede rotzooi, kan je die vertellen. Is het? Huh? Ik heb het niet metgekregen. Die zegt het vult toch niet? Zeg maar als het vult, is het een goede rotzooi. Nee, maar ik vind Tomatensop is echt mijn lieveling. Als het gevulde sop is met daar kan alles ingegooid worden. Heerlijk. Alles. Ja, dat hè? De asbak. Heerlijk. De asbak. Een kruimeltje ook. Een kruimeltje zit in de soep. Nee, maar oprecht. En een sop geratineerd. Nee, dat vind ik chill. Oh, heerlijk. Lekker. Wel, echt. Oh, nee, dat vind ik... Ik vind het lekker voor... echt mijn sop. Gewoon als ik doos heb, Pak ze een sop. pak ik een sop. En dan denk ik, ja, heb ik wel lekker het gedronken. Als ik dorst heb, pak ik tomatensap. Als Echt? ik wil Dat eten, vind pak ik ik zo tomatensap. goor. Heerlijk. Tomatensap vind ik lekker. Nee, dat Wow, krijg je... lekker, hè. Dat kom ik in de kotsen En van. bepaalde cafés krijg je dat nog. Gewoon Nee, goed, tomatensap is echt niet... hè. Wel goed kaart zien. Heerlijk. Nee. Ja, volgende keer neem ik dat met. Veel ben een keer een lekkere doerum gegeten, hè? Nee? Ja, zeker. Ja, tenminste, ik heb de doerum gegeten. Die heb ze het cellofaan met opgegeten. Hè. Ja. Dat was echt geniaal. Wat is die een babyborrel of wat was dat? Wist ik zo vroeg Suzakenkruis? Ja, dat begint dan weer. Ja. Dat begint Nee, moet je eens naar de wc. Doe die niet. Maar op de wc, Miesweg. op de wc schijnen. Als ik cadeaus vergeten... Ja, nee, ik moest mijn schoenpap even wegbrengen. Ja, ik kwam niet meer terug. Het verhaal is gewoon dat tegen mij gezegd werd, u toes wegging. Zorg niet dat Roger alleen naar huis gaat. Ja. Ja, en wat gebeurt? Ik loer zo. Zie die Roger ik kol uitlopen. Ja, iets erachteraan. Ja, toen zat er van een keer bij de Petielstraat te eten. Weet je het ook alweer? Kebab Point. Oh ja. Daar zat er wat te Het eten. witte broodje. Ja, daar ja. En een minuut later zat ik op de fiets. Een hoes. Ik denk, oké. Ja, zo ging dat. Ja. En laten we wel even heel eerlijk zien. We waren ook al gewoon veertig. We hadden gewoon als een... maar ja, weer helemaal. Toen we wisten wat we nog moesten betalen. Vis jullie geloof ik nog 3 jaar blijven hangen. Veel we dan nog in coronatijd in de Polonaise gestaan. Ja, maar iedereen. Maar weet je wat Eerhap dus gewoon wakker geworden is bij de kanonnen. Echt? Kanonnenval. Kanonnenval, ja. Heerlijk. Ja, dat waren, maar we waren gewoon als een cadeaus vergeten. Letterlijk in de coronatijd, volgens mij in 21, ken dat? Nee, 20 zelfs. Was al zo lang geleden. Ja, wat maakt ze in 2020 geboren. Dus dat was, ik denk even ook voor de kerstperiode zo ongeveer. En nee, dat is in de zomer geweest. Ja. Dus even alles open mocht. En ik weet in Kakol, Guido was dan niet. En Romain stond achter de bar. Ja. En die vond eigenlijk alles wel prima. Ja. We waren daar met een maand of 15 dingen. Ja, zo gaat. Gereserveerd. We waren de enige daar. Hè. Er zat in het huisje zat zus nog een ding in een kuppeltje, ook met een baby. Maar veel worden, en op een gegeven moment zelf muziek in draaien, maar wat is de bedoeling? Om te blijven zitten. Ja, volgens mij na 1,5 uur met z'n allen Polonaise tot ik kon. Ja. En ik gordijnentouw, ja, muziek haal. En ik kan me nog herinneren dat Guido binnenkwam om ons beginnen met werken. En die flipte helemaal uit tegen Romain. Ja, Jan, een goede bende daar. Ja. Ja, coronatijd. Dus verder dan lekker gaat gaan eten. Ja, ook hartstikke natuurlijk. Ja, zeker. Allemaal gaat gedronken. Ja, en we zitten daar. En we zien het vertellen. En op een gegeven moment... Ja, hoe ging het? Ja, op een gegeven moment zit ik... Heb je dat broodje nou al opgegeven?
Gewoon onder het vertellen had er gewoon niet in de gaten dat hij zo'n ganse doel. Ik denk, hou je nu op? Ja. Of hebben we er niks Of moet hij nu gekregen? nog komen? Ik wou echt even twijfelen van, ja, Wel echt heavy, hè? ik ben er net niet het zelf aan opgevreten. Ja, en ja, dat was het eigenlijk. Maar qua eten, zit je al bij Loetje geweest? Nee, ik ben er niet geweest. Nee? Nee. Is het die busstuk? Ja, Ja. Die gewoon nog niet geweest. doet je wel. Ja, wel lekker, toch? Ja. Hoe heb je het in Maastricht het allerslechtste gegeten? Oh, dat vind ik lastig om te zeggen. Maar ik denk dat als Maastrichtenaar zijn, de gasten niet op het friethof zitten. Nee? Nee. En dat is niks ten nadele van al die zaken, want dan zien we, ze doen allemaal een stekende best en het zijn allemaal prima zaken. Maar ik denk dat dat echt wel beter ergens kan gewoon als toch. Ja, veel beter, maar ze draaien lekker goed eten op het Zeker, zeker. Daar was er iemand bij, ja. Ja, oké. Maar sowieso, ja. Nee, maar het is prima op friethof, hè. Maar ik denk dat het is meer voor de toeristen om daar te gaan zitten. Als Maastrichtenaar zijn, de kinderen echt wat een plekjes in de stad moesten beter en leuker kunnen zitten. Ja. En niks ten nadele van de zaken op de friethof, hè. Ligt er al wat ze bedoelt met... Kijk, we zitten regelmatig op het friethof. Gewoon lekker bij een ding. Ik heb een beetje een voorkeur, zo moest ik eens zitten. Moest je echt wel lekker dingetjes eten. En Maar het is misschien zo dit jaar wel wat beter En ik geworden, heb heel geer, dat zien van die periodes. Ex-Benedict vind ik echt zo chill, hè. En dat krijg je niet overal. Maar ja, op het friethof krijg je dat nu op een paar plekken. Ik vind dat echt, dus ja, weet je, kijk, het ligt er aan, als je echt 's avonds juist eten, nou, dan pak je misschien een beetje zo'n steekje, een beetje gaat specialer of gaat aparters. Maar ik vind dat ik op het friethof best wel prima lekker kan eten. Maar goed, niet op alle zaken. Lustig, maar, kind zo goed eten hier. ja, Maar die hebben ook wat dat betreft een beetje een andere kaart. Als, die hebben ook trouwens ex-Benedict. Ja? Maar bij de Struis heb ik echt wel lekker dingen gegeten. Bij Basilica heb ik lekker dingen gegeten. Bij Il Baccaro heb ik lekker dingen gegeten. Dat is wel Dexter, zien we Il geweest. Baccaro. Ja. Dat zien we ook flink. Maar ook Azië tapas vind ik ook wel een chill. Zeker. Jawel. Ja. Ik denk dat ik wel overal gegeten heb thuis. Ja. En als ze dan Gegeten een en keer gedronken. ja, allebei. Ja. En als ze een keer op de kermis of de kinderen overheen hebben gewandeld, ja, dan zet je er even de friet of de neer, zeker. Ja. En heb je wel eens, wat soort ik zo ontzettend smerig vind, is als ze aan het eten bent en dan heb ze zo'n gigantische lange haar. En dan heb ze dan niets gehad een haar. Ja. Dan hoop ik dat ze van mezelf is. Ja, maar wie weet. Ja, maar maar- die ja, ik wou je zeggen. Ja. Dat is zo smerig. Ik heb een keer zo'n lange haar gehad dat ik hem Ja, dat in mijn keel vol troet Ja, vol. dat is zo- ja. Dat iemand achter gewoon een Maar trekken volgens was. mij hebben we dat oetsen een keer in een podcast ook al eens gezag. De wil ze niet weten wat met een eten gebeurt. Ja. Voordat het op een tuifelke staat. Hè. Ja, maar ook dat is wel, als ze de zaken niet kent, ik kan me niet voorstellen dat dat in elke zaak is. Wat? Nee, maar dat gaat altijd wel eens met mensen ergens. Hè. Oh, zo, ja, ja. En dat hoeft me toevallig niet teleur te zien. De 4 seconden regel. Ja, joh, ja. Of toch, ja, bijvoorbeeld tot einde zegt, ja, pak me die doet. En dan zo de consumptie. Zo op Ja, wie iemand boven het vet staat, moet het shred. Ja. Shred in het vet. Ja, shred in het vet. Maar dat gewoon dat is zo warm, dat is verdammel zit het Zeker, vet. ja. Wat is je favoriete gerecht? Tomatensop. Ja? Ja, tomatensop vind ik echt zoet chill. Dan kunnen ze me 's nachts voor wakker maken. Maar het is wat ze zegt met Loetje en een busstuk. Echt super lekker, hè. Maar er kan ook heel snel verkeerd gemaakt worden. Hè. Klopt. Ja. En dus ja, Maar Loetje is eigenlijk altijd groot. Ja. Nee, maar dan zou ik van de busstuk gewoon. Ik hou echt van Italiaans. Italiaans eten vind ik echt lekker. Scampi's, garnalen, zuget. Zo Italiaans. Nee, dat we Oh, niet. Nee, wat? maar Scampi's. Maar Italiaans, best wel eens in Sigiteren geweest. ik ben wel eens een schieter geweest. Ja. Al bij de Italiaan. Hmm. Bij Dat L'Appetito. Nee. Och, top, joh, oprecht. En we zitten hier niet voor reclame te maken. We zitten gewoon voor onszelf heel leuk wat voor met maken. Maar daar... Maar krijg je niks Tip. als je dat er niet op de social zet. En dan krijg je er niks voor. Nee, maar even... Nee, we kregen wel extra die vraag. Ja. Ah, toch? Ja. Check, hè? Wieso? Ja, tot ze die vraag krijgt. Wat of ik het maar gedaan? Nee, met mijn streeksterken. Oh, zo. Oh, ik dacht Nee, van zo- die Instagram. Dat is wel nog wel een leuk weekend. Ja, Als er nu een horeca is, die zegt nou, ik zet een tuut geld in neer en je komt met mij in de zaak, kom je even 8 afleveringen opnemen. Met eten erbij. Met eten. En dan is het wel leuk als gewoon ook de vroeger had ze op de radio had ze dat deden ze dan gewoon met geluid. Maar alsof ze in de keuken, zo het zal geluid. Bij Lena in de café.
Ik weet niet hoe Dat dat... was Zichung deed dat volgens mij. Nee, dat klopt, maar gewoon op de Nederlandse radio. Zo. Had ze vroeger een programma. Het klonk alsof iemand in de keuken aan het presenteren was. Nog spannen. Dat. Ja. Maar dat is toch gewoon inderdaad wel eens lachen. Omdat zo... Kijk, dat was niet met een zo vriendelijk of zaterdagavond. Want daar zit de horeca eigenlijk niet op te wachten. Nee. Maar het is inderdaad leuk. Misschien dan zo op een maandagavond. Wie Weet vandaag. je wat voor een goede reclame tot dat is? Ja, voor ons, hè? Voor hun. Nee. Daar. Nee. Nee, Nee, maar oprecht leuk. zeker. Gewoon op locatie, jazeker. Ja. Ja. Is er wel eens, tweede vraag, is er wel eens echt het slecht bevallen, weet je, zit gewoon hoe daten? Tot ze echt denkt, tot ze hem eigenlijk al zo'n oren avonds kwamen van, dit gaat gewoon helemaal Nou, mis. slecht bevallen. Nee, maar op het moment dat ze bij zijn eten zal denken, ja, dit is echt zo'n geld. Al zo. Nou, ik heb er al van tevoren hadden niks besteld. Toen Wist moest je ik al wel. weglopen. Ja, maar dat is toch... En dat gaan ook de zaken niet vernemen, want dat Nee, verdienen ze niet. En dan denken ze bij zichzelf, ik ga toch gewoon toes de frietenkieter lang kunnen zetten. Nee, maar dat niet alleen. Maar het gaat me ook Dex. Kijk, De service. Dat. Van de presentatie. dan ga je ergens zitten en wat boeg echt een hekel aan heb. Als ze niet aan de loeren, vind ik al sowieso. Dat? Als ze op het kerstkalender zitten. Dat. Of andersom, als ze binnen no time nevendig staan of er een keuze hebben kunnen maken. Ja. Hey, ik zit dus. Ja. En ik heb één keer ergens gehad. Als mijn vrouw dit ziet, dan weet ze precies hoe het vergeet. Hoe was dat? Dat ga je niet zeggen. Ja, wie ze nu niet? Wie ze zegt dat nu niet? Nee, gewoon niet. Ja, maar wie ze Nee, niet? nee, ik ga niet. Omdat dat, ik heb Er is toch geen zaken Nee, negatiefs Ik benoemen. ben toch wel de boel een is beetje gewoon een ondersteuken, kut. hè, jongens. Maar wat toen dat tijd zat ik ergens en ze gewoon op de kaan loeren en ik was later aangesloten. En ik had drinken besteld en toen kreeg ik op een gegeven moment de vraag: moet ik toch anders even helpen met een keuze maken? Oh, Kameraad, ik zit dus. Ja. Dat zei, nee, dat was geen. En toen had ik gezegd: het komt niet meer, weet je wel. Ja. Hij zit er zo aan. Ik kom weer niet mee. Ja, Ik dat- kom weer niet mee. Maar daar hou je niet van. Kijk, en ik snap, als horeca is ook commercieel. God, wat je nog gaat drinken, neutjes bij de beer, noem maar eens maar op. Er zit overal wel een gedachte achter. Maar daar hebben ze ook een gemeende gastvrijheid. dat. Ja. Weet je wel, dat voelt ze ook. Weet je wel, hè? Als ze bij gewoon de bepaalde horecazaken komt. Ja, beer altijd groot gepresenteerd. Ja. En het omgedraaide. Tot een kameel nog doos krijgt. Snap je? Kameel maar niet dat doos, gebeurt maar ook. tot ze En, zo lang druust is in zo'n café Ja, Dat is of in oprecht, een ja, dat restaurant. is zo. nog hè? niet zo lang geleden. Zaten we op een terras. Boe? En we waren volgens mij in een speeltuin geweest ergens. En op het terras zitten, wat er bij in de buurt was. En dat doorde. En we hadden wel al besteld. Ja. De bestelling, dat ging vlekkeloos. De QR-code. Nee. gewoon, Gewoon vlekkeloos ging dat. En dat doorde. En dan ging er nog een tas koffie naar links. Dan ging er nog een cappuccino naar rechts. Ik denk, ja, oké. De kinderen begonnen een beetje te motsen. Weet Ja. je. Ja, dus op een gegeven moment kwamen drinken. Ja, doen we weer denken, zal we dan maar meteen alvast een rondje bestellen? Dan is het misschien... Nee, ik heb wel gehoord. We gaan een tweede rondje bestellen. Ja, ik denk, jongens, wie laat ik in het zien een drijfspaarhoed, een cola en een tas koffie te brengen? Ik heb het niet zo lang door, maar gewoon op een gegeven moment, tot ze bij de zaal denkt, tot het ongemerkelijk Ja. werd. Ja, Ja, zeker. of als ze die gaat uitbrengen, dat ze lege allemaal laten staan. Ja, Veel absoluut. verschrikkelijk. Maar het is ook wel gewoon een beetje de opvoeding van het personeel. Ja. Dat is het. Maar dat is ook tegenwoordig gewoon een probleem. Ja. Want als ze eigenlijk een negatief tegen ze best, gaan ze bij de buren werken. Ja, maar ook dat. Ja, klopt. Maar vind maar eens gewoon, ja, heel eerlijk. Ik denk ook oprecht tot de jeugd, wat vroeger, wie veel jong waren, wat in de horeca terecht kan voor te werken, tot die tegenwoordig liever in een supermarkt werken. De best 's avonds klaar, de kind op stap gewoon. Ja. In plaats van bij een horeca, voor, wat we eerlijk zeggen, weinig geld op de leeftijd. Laten uitkafferen door Leeuwen ook, want zo gebeurt het ook. Hè. Leeuwen op het terras gaan zitten, hebben ook dik geen respect voor het personeel. En geduld. En geen geduld. En zo iemand deed dan wel goed zijn best. Hè. Ja. Dus ik heb weer gaan denken dat soms de jeugd denkt van ja, ik ga lekker aan de supermarkt werken. Ik vul de kratten cola vandaag bij en ik ben om 10 uur ben ik thuis en ik kan nog op stap gewoon. Mhm. En heb je gewoon eens met gemaakt op een terras dat het gewoon finaal misging met het opdenen of Ja. het... Ik heb een keer, dat zeg ik gewoon niet welke locatie, maar een broerlof-locatie. Die hebben altijd super slecht personeel. En Dat moest ze toch zeggen. ja, oké dan. Nee, was zich dat trouwens ook ik weer? denk of dat, niet? Ja. dat ik weet wat En ze gewoon 4 keer op een half voor. Liet deze gewoon een Gans deenblaad. Moet ze klauwen vallen. Helemaal gewoon met allemaal van die feestjes achter. Ja. En dan gaat het en dan gaat Ja, alles gewoon... Dan gaat het gewoon helemaal... Ik denk dat ik ook weet hoe dat is. Ja. Zo slecht.
Ja, echt. Maar, Hoe denk je dat het is? Nee, dat ga ik niet zeggen, dat als de camera dadelijk goed is. Maar het gebeurt regelmatig. En natuurlijk moet de personeel het ook leren. Hè. Maar ik bedoel En niet met alleen een team drinken, laten maar ook gewoon met eten, weet je wel? Ja. Dat is gewoon achter. Ik heb eigenlijk gehad, heb ik in de nek wilt. Nou, ik heb eigenlijk gehad, heb ik metgeholpen op mijn broerlof. Dat was een lerares van ons. En daar hadden we een goede band met de ganse klas. En die zei, die gaan trouwen. Maar ik zoek nog lui die me willen helpen voor te bedenen en zo. Ik zei, nou, dan kwamen we weer met de klas verhelpen. En die hadden zo van die ijzeren deemblij met zijn hoegerand. Ja. Dat is wel. Oh, die zien Die ook was zo gevaarlijk. groen. Die zien gevaarlijk, Ja. hè? Ja. Want dat is zo'n beer of vogels, Ja, dan ja. zie je wat het Maar aan je de hebt een kant. ziel, ja, dat is eindelijk je rond en er zit er zoveel voor in. Ja. Cool. Dus ik had een spa of een Pepsi of zo. En ik wilde erbij luiden, maar die schuifde niet. Dus ik duidde een beetje zo. En met mijn stomme kop. Ik ga met die hand doorgemoeg zo. Dus van de andere kant schoof een flesje zo. En die valt zo half. Dus ik ben er daar iemand zijn nek in een shot. Dus die vrouw springt op zo. Ja, ze sprong op zo. Ik zei, oh sorry, die vrouw over de roeien waar hem aan zit. Oh, maar niet zo, het wordt zo ook nog een keer na het. En toen dacht ik, nou, ja, dat is top. Het is gebroken Dat is en de iets vliezen nog. Ja, heerlijk. Ja, maar dat is wel, maar dat zuust wel dik zo op een als je dan zo op het terras zit, dan zuust het soms ook tegenwoordig zo, hè? Ja, Dus die wat het dit gebeuren. kennen. En Ja. wat of iedereen zien bij de struis lopen ze met redding blijven vol. Hè. Ja, en het klinkt Die zien geld zeldzaam. onder in de hand, hè? Die zien zeldzaam. Het klinkt geld onder in de hand. Oh, nog even wisselen. Oh ja, wij op zoek dit. Ja, dat zien nog de jongens, de mannen. Die zijn heel veel trucjes Op natuurlijk. feestjes En overal. ik Altijd denk dat ze ook hetzelfde. inderdaad geen betere lierschaal hebben als in zo'n kroeg. Nee, Ja. dat klopt. Chic Dus jongens, dat is Het is wel, tekenen is alweer Maar voorbij. het gaat echt weer niks, hè? leuk onderwerp, hè? Ja, Ja. dat is echt, Wenen man. als je niet weet Echt wat er goed gaat is. komen, hè? Ja, ik klopt even met school bezig. Die is ga echt ik wel maar bezig. Die ga ik, Mies. Kom even een harde knie In staan doen. elkaar aura. Harde knie staan. In een harre wat? Nee, Jongens, dat waren. te zien is. Santé.